Nou, oktober 2020, dat is de maand van de geschiedenis, dat kunt men overal lezen. En daarin past eigenlijk best dit boek. Van sermoen tot processie. Schoon uitgegeven, met kleur, door Fabienne Meijers. Want Fabienne is degene die de vorm van dat boek bepaald heeft. De pleetjes, de aantekeningen, enzovoorts, enzovoorts. Van het sermoen, ja, dat is de oudste Maastrichtse tekst, 1770 ongeveer, tot processie. Die processie, die kent iedereen, dat is de processie van Theodor Weusterraad. Is rond 1840 geschreven, rond 1840 begint ook de Monnes. En vanaf dat moment zien er verschrikkelijk veel teksten, Maastrichtse teksten. Maar voor die tijd zien ze zeldzaam. In dit boek, van sermoen tot processie, heb ik die teksten, die oud-teksten, verzameld. En een goed deel van die teksten zien eigenlijk niet uitgegeven en dus ook niet bekend. In dit boek begin ik met een bladzijde, of het boek telt 280 bladzijden, begin ik met een bladzijde of 60 over de geschiedenis van het Maastrichts en van het Nederlands. En ook een beetje van het Frans in Maastricht. En dan gaat het dus over wie was het Maastrichts van 1800. En de kenmerken van dat Maastrichts hebben we ook door in die eerste 60 bladzijden zo'n beetje bijeengezet. Dan volgen de teksten, zo'n 200 bladzijden teksten. Elke tekst is geplaatst tegen een achtergrond, dus de wedstrijd over gaat en wat de achtergrond, ook de historische achtergrond van zo'n tekst is. En natuurlijk de typische taalkenmerken van die tekst. En het boek werd afgesloten bij de bladzijde of 15. En dat is een lexicon. Daar heb ik de woord bijeengezet uit dat uit Maastrichts die afwijken en afwieken van het Maastrichts van nu. Dus je vindt aan de ene kant Maastrichts van 1800 en aan de andere kant het Maastrichts van 2000. Dus je krijgt in het boek een beeld van het Maastrichts toen. Het Maastrichts van 1800, dat wiek erg af toch van het Maastrichts van nu. Maar dat is pas langzamerhand duidelijk geworden. Rond 1900, dus een eeuw geleden, geloofde men ook in de wetenschap nog in een soort onveranderlijkheid van dialecten. En iemand als Breuls, die rond 1900, 1920 veel over het Maastrichts geschreven heeft, we waren een gezellige Maastrichteneer, Koenraad Breuls, die vond dat het Maastrichts eigenlijk niets veranderd is. Dat was ook emotioneel zo. Maastrichts is het van alle eeuwen onveranderlijk, kwaliteit en onveranderd. Men had ook eigenlijk weinig dat tegen in te gaan. En dat is eigenlijk heel lang zo gebleven. Lang hebben we maar een paar van die oudteksten gekend. Spotgedicht op de Schatgraver Hek uit 1814. Dan hadden we in 1937, dat is nog geen 100 jaar geleden, Charles Thiewesse, die dan het sermoen vindt en uitgeeft. En we hadden in 1942, dus in de oorlog, een liedje op Munike Beks uit 1790. En toen Endepols, de Groet en Endepols, in 1955 zijn dictionair uitgaf, toen heette dat sermoen, dat vond er toch wel een belangrijke tekst herdruk. Maar hij vertrouwde het van geen kant. Hij had natuurlijk ook niet veel teksten om zich op te baseren, kan ze zeggen. Hij dacht bij zichzelf, ja, wie zal dat sermoen geschreven hebben? Misschien een uit Klummen of uit Meersen. En dan heeft hij dat een beetje verboerst. En ja, dat liedje op Munike Beks, Allah, dat wordt een druk. Dus dat zal wel kloppen. Maar ja, dat liedje op Hek, dat had over Hek, ja, het stond in een almanekje. Ook dat, ja, toch weinig vertrouwen in het feit dat die teksten echt waren. En ik studeerde toen in 1955. En ik dacht bij mezelf, als je nu veel meer van die teksten zou hebben, moet diezelfde kenmerken in zitten als in het sermoen en in dat liedje op Hek. En in dat liedje op Munike Beks. Dan is een stuk van dat wantrouwen niet gerechtvaardigd. En toen heb ik die scriptie gemaakt aan de hand van de oudteksten en een aantal
teksten die ik gevonden had. In almanekjes, bij particulieren. En ook nog 60 zie nog een paar van die vondsten gedaan. Maar toen heb ik die teksten, die scriptie gemaakt op basis van dus vooral die teksten als toen bekend worden. En dat betekende dus dat ik wel moest interpreteren de spellingen. Dan vindt bijvoorbeeld iemand die Heer heet, dan staat er dan Heer heet. Dat schrijven ze dan met AI, Heer heet. Dan zeg ze, ja, dat is geen Maastrichts. Maar als je in al die teksten Heer heet vindt, en niet altijd Heer heet, ook wel eens geschreven H-E met een hutje erop, accent circonflex, Heer heet, dan is dat van de ene en de andere een benadering van dezelfde klank. En die klank is, dat is natuurlijk geen E, wie nu, Heer heet, maar een E, Heer heet. En zo kunt je dus op alle mogelijke manieren die teksten bekijken. Er komt nog wat bij, maar dat is pas heel onlangs ontdekt. Een parabelvertaling, een parabel van de verloren zoon, omdat er veel spraak in zit, dialoog in zit, hebben ze die tekst genomen om een dialect te laten huren en te vergelijken dialecten bijeen, een vertaling van dezelfde parabel in het Maastrichts, in het Heerlands, in het Romuns. Die parabelvertaling van het Maastrichts is gemaakt in 1807 door een meneer Partoens. En Partoens was bestuur van de Nicolaaskerk, later bestuur ook van de Sint-Servaas. En een belangrijke geestelijk, en zijn portret, prachtig portret, wordt nog altijd bewaard in de Sint-Servaas. De werksters noemen haar pluisje, waarom? Ik vind het prachtig, het is een prachtig portret. En dat is heel typerend. Ze houden als het ware van hem, terwijl ze hem niet kennen. Nou, goed. Dat was die scriptie en datgene wat we daarmee gedaan hebben. Maar nu gaan we naar de teksten zelf. Het sermoen, de oudste Maastrichtse tekst, want er staat onder dat er gehouden is in Maastricht in 1729. En hoeveel zeg ik dan toch dat er niet gehouden is in 1729, maar in 1770. Dat zit hem in het feit dat in het sermoen een aantal kenmerken zitten die niet passen bij het Maastrichts van 1729. In 1729 ging geen ene Maastricht meer gezag hebben dat er het Louis de Cologne op zijn neusdoek had. Waarom kan dat niet? Omdat het woord Louis de Cologne in 1729 nog niet uitgevonden wordt. De eerste was een Fransman die op een rekening hier uit Keulen gekregen had, er had Keuls water gekregen, die schreef terug dat hij voor de Louis de Cologne zoveel betaald had. En vanaf dat moment is de familie Farina in Keulen de naam Louis de Cologne gaan voeren. En later is dat 4711 geworden, zou ze kunnen zeggen. Goed, die tekst is dus een oudste, 1770. Dan, nu pak ik het liedje van Munike Becks. Het liedje op Munike Becks uit 1790. Primus van Leuven. Wat is een primus? Een primus is een jong die een eerste prijs behaald had. De eerste prijs behaald had. En wel na 2 jaar studeren. Als ze naar Leuven ging, als jong, dan wordt ze ondergebracht in een van de 4 colleges. Het college de Lelie, het college de Valk, het college het Castrum en het college het Verken. En we hebben in Maastricht, dat is heel gek, 3 van die eerste prijswinnaars gehad in die tijd. In 1784 Gielissen, die had gestudeerd op de pedagogie de Lelie. In 1787 hadden we Sander van der Vrecken, die gestudeerd had in het college de Valk. Eigenlijk wel leuk, Van der Vrecken, daar zit ze vlakbij het woord van der Verken. En hij had wel niet gestudeerd op het Varken, dat was een van die pedagogieën. Maar het was wel leuk dat op de Valk dus een Van der Vrecken zat. En de derde, Becks, die ik juist genoemd heb, Munike Becks, die studeerde op het Castrum, ook wel het Kasteel genoemd. Zo'n primus, dat was een soort competitie aan het eind van het 2e jaar, daar namen alle studenten aan deel. Degene die als beste uitkwam, het was een afval, zoals we nou de Champions League, zal ik maar zeggen, van het voetballen, zo'n afvalwedstrijd. Wie daar uitkwam, die wordt gevierd in Leuven natuurlijk, door alle 4 pedagogieën. En dat was in 1784 in de Jong van Maastricht, in 1787 en in 1790. En als ze dan
gewonnen had, dan wordt ze gevierd. Een paar dagen wordt gevierd in Leuven. En dan ging ze naar de stad of de plaats moesten van Dankomst. En dan wordt ze ontvangen wie, ja, nu, de winnaar van de Tour de France. Of iemand die de gouden medaille gewonnen heeft op de Olympische Spelen, want dat wordt niet niks. En dan wordt niet één dag feest gevierd, hè, maar dan wordt soms een week of nog langer feest gevierd. Het wordt natuurlijk ook een excuus om feest te vieren, als ze zo iemand had. Nou, Lemke Gielissen, de eerste primus die we in Maastricht gehad hebben in 1784, de eerste gedichten geschreven. En daar kennen we alleen van een aantal chronogrammen, jaarschriften. Onder de Grote Gracht in een dennenboom worden die bevestigd. Een aantal jaarschriften, korte mededelingen, en die dan samen het getal 1784 maakten. Een tweede was Sander van der Vrecken. Die wordt gevierd en daar hebben we een liedje van. Een liedje, daar komen we dadelijk op terug. Die wordt gevierd in Maastricht, maar die wordt ook gevierd in Remunt. Waarom in Remunt? In Remunt had er de middelbare school gedaan, bij familie. Het waren Van der Vrecken en in Remunt woonden ook twee Van der Vreckens. Een familie was Barboe van der Vrecken. En dan hadden ze niet alleen een meisje, Therese, die later een chanson zou schrijven op haar neef. Maar daar hadden ze ook natuurlijk de zuster van Pa van der Vrecken. En die woonde daar. En die viering in Remunt, dat was toch eigenlijk heel apart, want daar is een geweldig schoenverslag van gemaakt. Van der Vrecken, toen er aankwam in Remunt, wordt er ontvangen op de Roeibrug. De Roeibrug was, laten we zeggen, een kilometer buiten de stad, moesten dan ontvangen worden. Belangrijke lui worden daar ontvangen. En daar werd ook Alexander ontvangen. Er wordt een tent opgericht en daar wordt er door de burgemeester toegesproken. Toevallig was er een munt en een zekere Adriaan van der Wilgen, een Rotterdamse koopmanszoon, die op een reisje was door het Oppergelder. En die was een munt en die bekeek zich dat. En die heeft dat beschreven, magnifiek. De primus werd hier, zit hij, door een menigte geestelijke en wereldlijke heren opgewacht en stapte af om zich in een fraai open rijtuig van de bisschop van Roermond met 6 paarden bespannen te zetten. Hij scheen 18 à 20 jaren oud en had juist geen schrander voorkomen. Ook scheen hij, aan dergelijke eerbewijzen niet gewoon, zeer verlegen met zijn persoon. Men had hem een lauriertak in de hand gegeven en zo werd hij in triomf in en door de stad gevoerd. Vergezeld van een grote stoet, waaronder wagens met muzikanten en enige statiewagens, onder andere één waarop verscheiden jonge lieden, verbeeldende de onderscheiden academische faculteiten als dokters, apothekers, advocaten, procureurs, geestelijke en diergelijke. Alle herbergen waren vol en deze stad, die anders naar men mij verhaalde, stil en doods is, was nu door de grote toevloed van alle de omliggende plaatsen ongemeen woelig en levendig. Ja, zo wordt een primus ontvangen, in dit geval in Remunt, stadsvies. En er worden Ierenborgen opgericht en een van die Ierenborgen, dat stond voor het huis van notaris Constant Rooyen. Een Maastrichtenaar, die was getrouwd met de meisje Spekke uit Remunt. En die hadden een Ierenborg voor zijn huis opgericht, ter ere van die Maastrichtenaar die nu in Remunt gehuldigd wordt. Heel leuk ook, als je eens bekijken wie die in Ierenborg versierd wordt, met allerlei spreuken en opmerkingen die toch het te maken hebben met de rivaliteit tussen Remunt en Maastricht. Nu nog altijd de bitske, maar toen veel groter nog, ook al omdat Remunt in verhouding een zwoerderstad wordt, als nu, zoals ze kunnen zeggen. Nu is Maastricht wie dan ook veel groter als Remunt. Maar in die tijd kon men meteen concurreren. Dus die Spekke, die Rooyen, de notaris Rooyen, de Maastrichtenaar, die beetje de draakstok met Remunt, dat kost toen allemaal. Omdat die Remuntenaar zegt, laat die Maastrichtenaar maar, die weet niet beter. Leuk is het om naar Van der Wilgen en naar Rooyen te kijken. En naar de manier waarop Remunt feest gevierd werd, dat is helemaal beschreven.
Dan komt vooral het liedje van de Rekken, dat in Maastricht bewoord is. Dat is een goed gedicht geweest, maar dat is verdwenen. Verwijten nog dat het er geweest is. We zien een aantal plaatsen hoe het gedumpt wordt en nog weet je druk heet en zo. Maar het enige wat we ervan hebben is een klein bleetje hoe twee strofen op uitgedraaid zien. Die strofen die zien als volgt. En ik lees die nu met de klanken van dat Maastrichts dus van toen. Eerste strofe. Lustig nu Maastricht te neren. Leuven kan ons niet biederen. Sander van der Vrijkes jong was het, die me prima zong. Nu dan zullen ver ook zingen en braaf die tafel springen. Lustig op, ger allemaal, rond de lum die groeten zal. Spring maar voor, hij allemaal, ver doen met in deze zaal. Stil nu hij met samen kijken, anders huurt mich nieme spreken. Ik ga zeggen wat de zoon al heeft voor een goed gedaan. In de studie zal hier Grijven, dat wordt gepland Greven uit Maastricht, die had de jong een beetje voorbereid op de middelbare school. In de studie zal hier Grijven van hem die getuige geven, die ik zelf niet zingen kan. Dus over zijn studieresultaten zal meneer Greven getuigenis doen. En een getuigenis die ik zelf niet kan geven. Hij was jong en samen maan. Samen tegelijk. Hij was jong en tegelijk maan. Jong in jaren, maar een maan die Latijn begrijpen kan. Dat zijn de twee strofen van dat gedichtje. En als ik die voorlees, dan hoort je wie dat Maastrichts in die tijd geklonken moet hebben. Maar dan heb ik nog maar de helft gehad, want zo'n gedichtje moest eigenlijk zingen. En het liedje van Becks, dat 3 jaar later geschreven is, waarschijnlijk door dezelfde auteur, en die auteur zal waarschijnlijk geweest zijn, Pascal Delruel, de bestuurder van Wiek, die goede contacten ook had met iedereen, waar een echte Maastrichtenaar, die voelt zich toes. Die heeft ook een liedje op Becks gemaakt in 1790. En ook dat liedje, dat heeft dezelfde melodie. Het zoeken van die melodie was nog niet zo gemakkelijk, maar voor hebben ze wel. En dat moet eigenlijk ook gezongen worden. Ik zal eens proberen of ik een paar regels kan zingen. Wat en hier wol voor Maastricht, een klein bekske dat goed leeg, dat de Leuven in de school, overtrof de Duits en wol. Alles moest daar voor hem wieken, groot en klein stond daar te kieken, dat de kleine trechter jong hun in lierte boven gong. Zo klinkt dat dan. Hè? En ja, behalve die primus, die discus op die primi van Leuven, zie je natuurlijk in het boek nog veel andere teksten. Heel veel gelegenheidsgedichten bij een broerlof, of bij de verjaardag, of een naamfeest. Naamfeest ging voor de verjaardag natuurlijk in die tijd nog. Er vindt opmerkingen uit almanekjes, heel leuk zien die tekst, omdat ze als het ware commentaar geven op het weer dat voorspeld wordt. En die opmerkingen daarbij, ja, dat moesten eigenlijk in die teksten duiken, die geven een geweldig aardig beeld over het leven van de lui in die tijd. En dan ziet je natuurlijk liedjes voor feesten en partijen. En eind daarvan, tot slot, ik ga nog het verholen. Het is een contradictielied. Ik moet even het boek erbij pakken om het op te zoeken. Het contradictielied. Dat staat onder de S. En dan zing ik daar een stukje van. Contradictielied, de lied op tegenstellingen gebouwd. Dat kennen we nog altijd, ook de melodie is nog altijd wel bekend, denk ik, bij heel veel lui. En hier heb ik hem. Hier ziet je ook de melodie. Zo, zie je dat? En de tekst luidt dus als volgt. Ik ga nog het verholen. En wat ik zeg is woer. De vommen dat zijn briketten van gruus. Ze worden in de kachel gelegd om de kachel aan te houden s'nachts. Verstookte ze eigenlijk niet veel, bleef het heet.
En wat ik zeg is voor de fommen zien geen kolen, een noosen is geen oer. En zingen is niet fluiten, en huren is niet zien, en gooi eurt, dat is oorden, dat is geld. Zien jij duiten, duiten is kleiner, minder weerd. En Frans is geen Latijn. Rienwien, dat is geen water, aardbeer is geen pis, een moor is geen kater, en kluiske is niet kris. Een os is geen ezel, een kooi dat is geen kaaf, een hoor is geen kwezel, en gans is ook niet haaf. En dat gaat dus als volgt. Ik ga nu gaat verholen, en wat ik zeg is woer. De fommen zien geen kolen, een noos en is geen oer. En zingen is niet fluiten, en huren is niet zien, en gooieurt zien geen duiten, en Frans is geen Latijn.